We hadden het over files, zijn al voorbij gekomen. We hebben het gehad over natuurlijk het aantal mensen in Nederland, dat alleen maar toeneemt. En we hadden het ook al even over de mobiliteit, überhaupt het verplaatsen binnen de Randstad. Nou, dan is het ontzettend leuk als je natuurlijk de president-directeur van de NS ook aanwezig hebt. Want een van de vraagstukken is toch wel, hoe gaan we die mensen al met elkaar vervoeren? Kan er misschien wel iets meer met die trein? Misschien gaan die pakketjes straks ook wel met de trein mee, geen idee hoe dat werkt. Überhaupt die trein, kan daar nog verder nog iets mee gebeuren? Of misschien wel in veel andere opzichten, want het is natuurlijk iemand die veel meer ervaring heeft dan alleen maar als het gaat over de trein. Dames en heren, mag ik een ontzettend groot applaus. Roger van Boksel. Ruben, dankjewel. Oh, moet ik zelf iets gaan klikken? Weet ik niet. Nee, oh nee, dat doe ik niet. Okay. Dames en heren, is het goed te verstaan? Ja. Dit is de lezing van de minister van Grote Steden die nooit had weg mogen gaan. Want de urbanisatie in Nederland is aardig in het slop geraakt. Ondanks het feit dat we onszelf allemaal wel redden in die steden. Maar ik meen echt serieus wat ik zeg. Het is echt heel jammer dat 20 jaar geleden de toekomst van de stad centraal stond in de politiek. En dat we echt allemaal ideeën hadden over hoe moeten we die steden weer terug op een goed niveau brengen. En dat ging fantastisch en dat is daarna weer geheel geïmplodeerd. En dat is echt doodzonde. Ik vind dat echt jammer. Dat heeft niks met mij te maken. Het gaat om de mensen die in die stad wonen en werken. En wat we toen interessant deden, ik mocht toen een ministerie runnen dat geen ministerie was. Want de inhoud stond centraal. Het ging niet over een departement, het ging over het verbinden van fysiek, sociaal en economisch. En dat was de invalshoek om te kijken hoe maken we steden levendiger. En we hadden het geluk dat we toen ook miljarden konden investeren. Maar dat lef hadden we ook. We investeerden echt. Ook als centrale overheid zeiden we, hier is geld. En u kunt er als gemeente of als provincie geld bijleggen. Het bedrijfsleven werd er uitgenodigd om mee te investeren en er gebeurde iets. En laat ik dat nou illustreren aan datgene waar ik nu heel veel mee bezig ben. En dat zijn onze stations. 20 jaar geleden, daar komen een paar plaatjes achter me, maar daar voer ik geen regie op. 20 jaar geleden waren onze stations in de grote steden echt verschrikkelijke plekken. Verschrikkelijke plekken. De achterkant van het Centraal Station in Amsterdam was de tippelzone. Perron 0 in Rotterdam, daar wilde je niet dood gevonden worden, anderen. Je had Den Haag, wat een rommeltje was, Hollands Spoor, maar ook Centraal Station. Ik kan zo het rijtje doorgaan. Het zag er niet uit en eigenlijk was dat de teleurgang van de semi-publieke ruimte. Want dat was niet echt helemaal van de overheid, het was ook echt niet helemaal privé, maar het was zo'n soort tussengebied wat toen van niemand meer was. En ik ben heel erg blij dat er toen in de politiek gezegd is, in de 5e nota ruimtelijke ordening, we gaan sleutelgebieden benoemen. Sleutelgebieden, en dat zijn vooral die stationsgebieden. En als je kijkt waar we nu staan in Nederland, en je kijkt naar het Centraal Station in Amsterdam, Rotterdam, 5e mooiste station ter wereld geworden. Maar ook Utrecht Centraal, Den Haag Centraal. Maar ik kan het rijtje doorgaan. Breda, Delft, Arnhem, Eindhoven en binnenkort ook nog Maastricht en Horen en andere plekken waar we geweldig geïnvesteerd hebben om mensen hun publieke ruimte weer terug te geven. En dat is echt een wereldsucces. Daar komen mensen vanuit het buitenland in Nederland kijken hoe wij dat gedaan hebben. En ik ben daar trots op dat NS met ProRail en met vele lokale besturen ook daar goed hebben samengewerkt en gezegd hebben, hier moeten wij op doorbouwen. Het interessante is in Rotterdam, ik maak even een zijsprongetje, daar is zelfs het bestaande vernieuwbouwstationsoverleg, wordt gewoon iedere dag, 2 keer per dag doorgezet rondom veiligheid. Rondom het signaleren van verwarde personen, rondom het signaleren van potentiële terrorisme-dreiging. Dus daar zitten al die partijen nog 2 keer per dag kort rond de tafel om te zorgen dat dat gebied ook van u blijft. En ik vind dat een geweldige verworvenheid en daar ben ik heel trots op. Nou ga ik iets anders zeggen, want in die 3 pijlers van dat grote stedenbeleid toen miste 1 ding. En dat waren de verbindingen. En dat is precies waar we op het ogenblik mee worstelen. Als je, ik heb het laatst in de NRC in een interview gezegd, bijna filosofisch, al zeg ik het zelf, bent u van mij niet gewend. Maar ver weg is steeds dichterbij gekomen en dichterbij raakt steeds verder weg. Het is echt fascinerend dat in de periode dat ik opgroeide als jongere, dat de hele wereld aan je voeten kwam. En je ging als student ging je de hele wereld overreizen. Naar Vietnam en naar Mexico en dan weet ik wat. De wereld kwam steeds dichterbij.
Maar als je kijkt naar onze agglomeratievorming in de grote steden, dan is dichtbij steeds moeilijker te bereiken. We hebben allerlei combinaties van vervoer die op zichzelf allemaal niet optimaal zijn. En ik kijk een beetje met jaloerse ogen naar de heer Muller die net vertelde. Want je ziet dat de echte innovaties komen uit andere hoeken. Want die hebben geleerd om dichtbij ook heel dichtbij te maken. Heel snel voor de klant, thuis, aangeleverd, afgeleverd. En ik vind heel briljant, dat zeg ik nou niet omdat ik aandelen in Picnic heb, want die heb ik niet. Maar dat zij dus gezegd hebben, we brengen niet alleen wat, maar we gaan ook andere dingen ophalen. En daar is hij niet de enige in, ook anderen willen dat nu doen. Maar ik vind dus interessant als je kijkt naar stadslogistiek, dat je dus van dat soort innovaties moet hebben om te zorgen dat we goed blijven bewegen met elkaar. Ik heb nog een ander punt wat ik wil maken. En dat is, kijk niet alleen naar Nederland en naar de metropool Randstad en naar de grotere kernen als Groningen en Maastricht en Arnhem-Nijmegen als Blok en Enschede. Maar kijk ook over de grens. En dan ga ik er iets geopolitieks bij halen. Wij hebben op het ogenblik te maken met een paar wereldleiders die er echt op uit zijn om Europa te demonteren. En ik weet niet of u dat zich iedere dag wel realiseert, maar dat gebeurt iedere dag. De heer Trump, America first, make America great again, heeft er alle belang bij om Europa te ontwrichten. Want hij vond Europa een heel sterke countervailing power geworden. Maar de heer Poetin heeft hetzelfde. Die is ook de hele dag bezig met digitale aanvallen om Europa te ondermijnen. En als je dan naar de Chinezen kijkt, die doen dat niet. Die komen je geweldig handelscontracten sluiten. Maar we hebben nauwelijks in de gaten in welk tempo ze binnenkomen. Met hun producten en diensten en met een enorme liquiditeit. Waardoor we, als we niet oppassen, straks geheel aan die economie zijn uitgeleverd. En dan hebben we in Europa, lang leven onze democratie, allerlei partijen die roepen, wij vinden Europa ook niks. Dus wij zijn ook nog van binnenuit onszelf aan het eroderen. Dat is echt buitengewoon interessant. Dus iedereen wil ons kapot hebben en we doen er zelf even hard aan mee. En wat ik nou zo aardig vind als baas van de NS, is dat je weer voor nieuwe verbindingen kunt gaan zorgen. En dat moet vooral in Europa. En daar hebben we het tij mee. We hebben het tij mee. We hebben een enorm energievraagstuk en we hebben een enorm klimaatvraagstuk. En als je die twee combineert, dan moet je eigenlijk zeggen, ja, vliegen op korte afstanden, dat moet je gewoon niet meer willen. Dat is smerig, dat geeft rotzooi, maar dan moeten er snelle verbindingen komen. Snellere verbindingen dan we nu hebben. En die hebben we gelukkig in wording. We kunnen al snel naar Londen, we kunnen al snel naar Brussel en we kunnen al snel naar Parijs. Maar we kunnen nog niet heel snel naar Düsseldorf en Frankfurt en we kunnen helemaal niet snel naar Berlijn. En dat is echt absurd. Want dat zijn de heer Latte heeft dat net fantastisch verwoord. De nieuwe kenniscentra van onze economie en van onze samenleving. En die moet je verbinden met elkaar. Dat gaat niet alleen om goederen, het gaat ook om menselijk kapitaal, wat sneller verbonden moet worden. En als ik dan kijk naar de Chinezen, die in 3 jaar tijd 300 miljard euro uitgeven om alle grote steden met supersnelle treinen te verbinden. Ik weet het, geen democratie. Dat kan er allemaal heel snel aangelegd worden. Dat doen wij iets langer over, gemiddeld zo'n 15 tot 20 jaar. Maar er is bij ons nog niet een begin van een notie in Europa om dat te doen. Ik hoor het net de eurocommissaris voor transport zeggen, ja, dat vind ik eigenlijk ook wel een interessant idee. Maar als je dan zegt, waar is het plan, waar is het geld, waar is de gelijkgerichtheid in Europa om dit te realiseren, dan is die er nog lang niet. En ik heb daar zorgen over, want ik denk dat de concurrentiepositie van onze metropolen af gaat hangen van de kwaliteit van de verbindingen. En niet alleen door de lucht, maar vooral ook over land zullen wij veel meer moeten doen. Terug naar Nederland. Ik heb ook een droom. Ik heb een droom als het gaat om onze steden van de toekomst. Ik denk dat we echt moeten kijken naar het verbeteren van de kwaliteit van het openbaar vervoer. En niet omdat ik tegen de auto ben. Ik ben helemaal niet tegen auto's. Maar auto's, het duurt nog heel lang voordat alles elektrisch is. Het duurt nog heel lang voordat je overal kan opladen. En het duurt ook nog heel lang voordat het ruimtelijk vraagstuk, wat daarmee blijft, wordt gekeerd door veel sneller OV. En ik geloof daar echt in. Ik ben nogmaals niet tegen de auto. Ik zit er graag ook in een mobiliteitsalliantie als NS. Maar ik vind dat wij gewoon in de dichtbevolkte stedelijke gebieden, en die trend gaat de komende jaren gewoon door,
Er is geen enkel signaal wat erop wijst dat die trend gekeerd wordt. Dat je dus ook doorbrekend moet leren denken over je hele vervoerssystematiek. En ik zou dus zeggen, lightrail in de Randstad, snellere tram- en metroverbindingen, elektrische bussen. En op die manier zorgen dat we de verbindingen in onze steden, tussen onze steden, maar vooral ook tussen onze Europese kapitalen, noem ik het maar, capital to capital, dat we die in hoog tempo gaan realiseren. Mijn hartekreet, ik ben ooit opgegroeid in de stadsvernieuwing in Amsterdam. En toen was volkshuisvesting echt onderwerp nummer 1. De afgelopen 20 jaar is het zorg, onderwijs en sociale zaken, allemaal overdrachtsuitgaven. Maar echt investeren in de infrastructuur is er in Nederland eigenlijk niet meer bij op dit moment. Ik maak het maar even wat dramatisch. Er is nog wel wat geld, maar dat zijn onderhoudspotjes. Echt vernieuwd wordt er niet. En misschien moeten we niet alleen naar de overheid kijken, moeten we ook het lef hebben om te zeggen, moeten we niet ook privaat kapitaal gaan aanwenden van pensioenfondsen, van venture capitalist, maar we moeten de verbindingen echt moderniseren in ons land. Als wij dat niet doen, slippen we dicht, verliezen we concurrentiekracht ten opzichte van de metropolen om ons heen. En ik denk dat dit land veel beter verdient en ook echt veel beter kan. Dank jullie wel.